vraagt aan Jolies Heij een antwoord, dan krijg je dat ook. Ja, maar waar is ze nu? Hé, Jolies! Jolies! Waar ben je, Jolies? Ze stond net nog naast me. Waar is dat? Weird Builders. Jolies, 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 Jolies! Die kent ze al, die kent ze al. Jolies Heij! Wat leuk dat je bent! Ja, dat is mijn straf. Oké. Oh. Dat stomme lied achtervolgt me sinds ik aan podiumoptredens doe. Oké, nou ja, 3 manieren waarop iets anders kan. Er even tussenuit. Een kamer met uitzicht op de Geul om naar het wassende water te kijken. File rijden bij ongelukken, je kwartier opslaan bij een asbestbrand en de giflucht op de kook toenemen. Selfies met de slachtoffers, het filmen van snerpende pijnen en bloedende scalpels. Ramptoerisme is van alle tijden en het zondevreten van brandstichting, moord en doodslag een gezonde hobby. Het theater van de malheur tegen betaling. Georganiseerde tripjes naar de onheilsplek om het achterland op de kaart te zetten. Het genot om zich te laven aan bevallige rampspoed en de honger naar ontstellende ellende te stillen. Het zit in onze genen. Het is overlevingsstrategie om te observeren hoe de minder fortuinlijken door de beren op de weg worden gegrepen en er iets van op te steken door niet dezelfde nonchalance na te leven. Van ramptoeristen kunnen we leren. Ze zijn de wegbereiders voor crisisinterventie en rampenmanagement en gaan na het evenement fier aan de slag. Het is een niet eens zo stiekem pleziertje. Het is het bewijs dat alles kits is met de mensheid. Nou, iets anders. Wat doe je als je geen paard kunt veroorloven? Ja. Vertel. Op het stokpaardje. Ze dromen van een eigen pony. Schrijven verhalen over paarden met zichzelf in de hoofdrol en hangen op de manege rond lonkend naar een lik van een hitsige hengst of een fluwelen snoet in de foef. Haar Rossinant is haar Barbiepop. Een expert is ze in het vlechten van knotjes, hengstenveters, merrieroosjes, krulkoorden en matjes. Ze verslindt de verhalen over Rakker, Sally's pony en liefde in de lucht. Zwijmelt bij roze dekjes, peesbeschermers en regenbooghalters. Maar ze bezit enkel een Pegasus aan de nachthemel als de zot die zijn marot bereidt. Daarom is voor deze penny het stokpaardje een gewilde tak van sport. Als bijvangst is ze van de smartphoneverslaving verlost en deel van een community. Ze springt over hindernissen en dubbele oksers met hagen en heggen, rijdt dressuur met voltes, passages, uitgestrekte draf en verzamelde galop. Verzorgt zijn onzijdig hoofd met halters, neusriemen met siersteentjes, bitjes, oorkappen, biotane teugels en borsttuigjes met glitters. Maar ook de heren willen haar zotskolfje begeerig bereiden, het de sporen geven met kletsende zweepjes. En het bestaat echt. Stokpaardje rijden is een tak van sport. En een hele populaire ook tegenwoordig. En dan tenslotte, nou ja, mijn laatste gedicht is volledig fictief, maar je mag erbij aan het Songfestivalschandaal denken. Alweer? Ja. Manifest tegen het stralen. Wie wil er nog in de schijnwerpers, vol in het licht, zich laten verblinden door de hemel, duizelig van het gewemel aan de voeten het gewelf kussen.
De onderdanen voeden met zelfgezaaid manna en het gebrouwen hop van de betovering. Op de sokkel balanceren, het hoofd boven het maaiveld, een aura aanleggen, het penthouse van het sterrendom betrekken, de held uithangen maar het niet zijn, een reisje naar de eeuwigheid boeken, maar de toei van roem en eer is failliet door de inflatie van de tijdelijkheid. Het doorzagen van stoelpoten met een muisklik, het stoten van de sokkel pijnloos door de virtuele strop aan de schandpaal van publieke verontwaardiging. Cancelen is het nieuwe verbannen. De gebroeders de Wit door trollen gevierendeeld en Sijs Inkwart tot leven gewekt op het doorgetwitterde platform. Een scheef gezicht mag niet te licht worden opgevat. Lelijkheid in woorden vervat zijn granaten in eloquentie verpakt. Bij bedreiging bescherming van de meester opeisen. De kwetsuur die van een kind met een tand door de lip. Wie wil er nog in het volle licht? Het schijnt ongenadig als röntgenstraling door je heen en buiten de toverlantaarn zie je de vijand niet. Door eigen toedoen je glazen ingooien is wellicht heroïscher dan je denkt. De vrije val is hard, maar in het geschondene huist schoonheid. Laten we schuilen in de slagschaduw van grootsheid, onderduiken in de massa, of zoals een dichter zei, wees onzichtbaar, dan zoeken ze je niet. Laten we het donker eren en buiten de lamp, weg van het schouwtoneel, baldadig vrij zijn. Onze eigen stokpaardje, jullie zei.